Blanco nodig om te regroup, die oomblik die eerste ronde te stop. Hij week te vat om te reflect. Eerste plek waar het verkeerd te gaan voor ons. Vorige seizoen het ons een geval gehad van we have a first half, then we don't have a second half, we have a second half, then we don't have a first half. Alsof er niet een sense of belief was, maar 100% in die club was. Die jaar is het een beetje beter, want diezelfde ouwens wat later setup was. Als in diezelfde setup. Zoals je manier hoe je kan zeggen dat dat niet belief is. Als het ook een kwestie van vat die change vanaf die eerste ronde uit op 8 toe en vraag wat is de rechtdag man? En meen om, zoals ik wil met in de oor kan kijken in zijn manier, zij zal je vinger moeten trekken en een zekere verband en je moet het op je naam kunnen noemen. Ik denk dat we nodig hebben Blanco op het ogenblik. Net veel zo goed van een conditioning coach of een kopdokter of wat dingen is dit. Diezelfde groep ouwens, 1 of 2 is buiten kan de groep, maar die core, die spinal cord is nog aan. Ons zit nog een Jamie, ons zit nog een Kiewen, ons zit nog een Abu, ons zit een mannen wat ons gedraaid tot binnen de semifinale laatste jaar. So ik denk als er bij wat veranderen is maar net, wat is die beleving in die span? Hoe diep kan ons mentally delven? Hoe ver kan ons elkaar nemen? Ik denk dat ons besef werkelijk hoeveel elkaar kan nemen. Het is alsof ik moet nu eerst zien dat mijn seizoen met een mes steek 2 keer. Die tweede keer wil ik eens reageren om te zeggen, hey, mijn span wordt nog een steek. So, alsof ik de eerste keer reageer als ik zie een vijand komen met een mes naar mijn span toe. Of de tweede mes over ons zien. En ik denk dat is, en eigenlijk een kaartje niet op 8 geweest voor dit. En niet waar we gaan leen, wanneer ze niet op 8 gaan. Ik denk dat we gaan horen 6 lenen. So, als jij een aanspraakmaker wil wees nou met een nieuwe formaat, dan moet je tenminste goed 6 leen, maar secure 5 leen. Als je nou wil praten van, oké, let's talk about the playoff. Ons het laatste jaar gegaan op 6, denk ik. 6 of 5 gegaan. So, hij was voor ons een massive voorsprong om te zeggen, oké, ons het 2, 3 games te winnen. Ons staan op die punt op een andere span om een andere span te winnen. Maar nou ons dan is van die punt, ik moet nou al bij u blijven. Dat is ik moet winnen. Letterlijk winnen om te zeggen, ik kan aanspraak maken op een playoff. Maar de één ding wat ik zal zeggen dat die hoofdcoach van Blanco moet doen is om terug te gaan naar 2024 toe. En kijk naar de training van de eerste ronde en kijk naar de training van de tweede van de eerste ronde van die jaar. Similar. We couldn't win one big team, just like last year. Dus kon niet één groot span stampen. En dat is mij komen wekken. En dat is ook om Blanco moet al even diep delven. Ons speel Barbarians op de gaaike 26-25. Alles wordt skoppen de bal op of winnen ze game. Ons gaan Mosselbaai toe, 27, 25, 26, 27, maar de point difference. Ons komen naar Heidelberg. Deficit is wat 30 punten. En ons verloren game met 2 punten. So, wat is het probleem? Het moet mental wezen, het moet een belief system wezen. Ik praat bijvoorbeeld met een coach in die week. En hij steekt dus op van een player wat in die system is. En een hoog system als een clubvlak. Maar hij heeft blaps gemaakt op defense, van de scrum af. En hij noemt iets van een systemfout. Wat die player gemaakt die een wordt te schrijven. Kleine goedjes wat ons aan zo. En hij gaat weer terug naar de video en zegt oké, maar dat is een systemfout. Die systeem was recht geweest, maar net zijn schouder was recht en die opponent kon het easily zien. So, voor mij is het Blanco het een systeemfout man. Hoe benaderen ons zekere dingen? Ik meen, ons kan niet even gaan spelen. We spelen Barberen, we spelen Pakkersdorp, we spelen Pogers, we spelen Britston. Dan net ons Nero of nou tekort komen met die mensen. Nee. En dan wil ons na een game zeggen, ons kon die mannen gewinnen. Wat is het systeem? Geloof ons nog in de Big Five. Alles de Big Five. Die nateren de Big Five. Die business world de Big Five. Alles de Big Five. So, de club ook bezig zelf met de Big Five is met die. Het Progress, het Evergreen, het Barberen, het Brist, het Blanco, het Brak, het de Big Six infecten bijvoorbeeld. Verlang wat Blanco doet van het systeem. So, Blanco is nog binnen zo, je moet de ijspannen ergens daarop nemen.
Dus je kan niet opdagen zoals je van Seagulls opdagen. Je moet, zo dat is mijn ding is die, als je de eerste ronde uitgaat en gaat lezen, je moet je leer mooi zesde, praat over die dingen. Want je gaat nou die Big 7 krijgen nou. Van week naar week, het gaat niet ophouden. Zo, wat gaan die belief system wees rondom een win van Evergreens? En die ga je zien, maar dan ga ik je toekomen. Zo, wat gaan die belief system wees een progress en die ga ik je, maar dan ga ik je toekomen. Het gaat niet over hoe gaan we zo spelen. Allemaal ga ik je toekomen. Zo, het gaat niet van mij over hoe gaan we baba's spelen en dan ga ik je niet. Waar gaan we progress penetreren en dan ga ik je niet. Hoe gaan we ons Evergreens domineren en dan ga ik je. Het gaat van mij over wat is je belief system when it comes to those teams? Wat is jouw belief system wanneer zij try aantrekt? Because ik heb bij mannen wat in de kleedkamer uitkomen. Wat? Het is too much. Ik wil niet uitkomen aan want zo, wat is je belief system wanneer die man gaat aanvatten? Ze gaan heel meer weg gaan spelen. Als hostile, als zoals ze bij beeskraal, als hostile. Zo, zij wassen laten, weet wat je komt op macht. Zo wat voor mij gaan wees die top 8 om mijn seizoense vraag te beantwoorden is get a belief system. You have a system to play. Je hebt een plan om te spelen, je maar coaches. Ze heeft een pattern waarvoor je speelt. Ze spelers met een pattern voor je te kan spelen. But what is the belief system when it comes to Evergreens? When it comes to the Bristol Stadium, wanneer het komt bij ik moet nou Barbarian spelen, wat die bal nou uitvat en eerst geluk terugkomen en speel ze ballen spannen en dan eerst geluk ze WP spannen. Wat is ik Brak moet spelen? Brak wat, oh nou, niemand acht dat Brak bij de achterdeur aankomt bij Womblek. En dat is gevaarlijk, ontzettend gevaarlijk. Dat is een span waar we al 2 jaar achter elkaar de glorie gereikt. En het kost niet 1 persoon een Brak om te zeggen, onthoud het. En het is alles, en viel me dat. Dit 1 persoon om te komen en braken en te zeggen, just remember Jens, belief system. Just remember, vigilance. It doesn't matter wie hij trein nou aantrekken. Die trein 2 seizoenen achter elkaar gerepresent, in fact 3 seizoenen gerepresent. So, als iemand een braken nou moet komen voor Brakse spelers, moet zeggen, boya, weet je wat de trein je speelt, dan zijn ze het nou. Dan zijn ze top 8. Verstaan? So, voor Blanco is het als going to the top 8, maar ik nog geduld some go-to word put belief system is. Dan niet hoe gaan ons Blanco progress spelen, niet niks van waar gaan ons helpen. Het is what is your belief system zo. What do you believe in today? Waar geloof jij gaan voor ons die dierbraak brengen? En als een collective team, wat is jouw motto? Want week na week gaan het. Dat is kom ik maandag voor jou te komen, dat is kom ik dinsdag voor jou te komen, dat is kom ik donderdag voor jou te komen, because zaterdag is het dag van morgen. So wat doe ik na 3 dagen van preparation om die onze mental zit op een ander level te krijgen? Ik heb die naweek door tegen Heidelberg. Ik speel Barbarian is nou weg. So wat is het systeem wat ik mentally in plek wil krijgen? Om te gaan zeggen, boys, change my mindset. How are we gonna approach Barbarians? En weer eens praat ik van hoe ze gaan spelen in hulle, but what is your belief system, brother? Als dingen gaan moeilijk gaan, als we een skop moet koren, hoe gaat jouw energie wisten naar mij? En ik denk dat is wat kort komt op je ogenblik met Blanco. Maar het komt al daarna uit. Een massive belief system is al daarna gaat. Want daar kon je niet preparen voor een span, because je die span gekend. Maar wat er daar gewerkt voor een belief system. Ik denk van ons allemaal weet ons gaan die dingen doen. En ons het vermag. En wat lijkt op je ogenblik, belief system. Dus dan zo, ik denk, going to the top 8, vat een break van de eerste ronde af, going to the top 8, rectify die mental state. En dus, maar dan gaan we spaak doen. Strijd.